American Day. Dat houdt in dat iedereen die een Amerikaanse auto had of een Harley had of een mooie oldtimer is direct van harte welkom. Dan komen we morgen mooi binnen en dan proberen wij wat een leuk stukje muziek daar te zetten. En wat muntverkoop en wat patatverkoop. En zo proberen we de mensen wat binnen wat te loeken. Het gaat om de veejacht. Het gaat om de veejacht, ja. Daarom heet het ook Friese veejachtrieders. Ja. Wat is er nou zo mooi in die veejacht? Nou, het geroffel, hè, want hoe je eigenlijk net de radio hoort, hè, want het motorgejout wordt een aangeloerd, nou. Dus, en het is de power die erin zit, ja. Het geluid. Het is het geluid waarvan je gewoon denkt van dit is alsof je in een vliegtuig zit niet, maar gewoon het geluid is gewoon zo mooi. En hier elk jaar komen we hierheen. En wij hebben straks zelf organiseren ook een meeting. En die meeting is dan in De Wilp. En die is zondag 23 juni en iedereen is van harte welkom. Dit is een Mustang GT en die is helemaal onpast steeds maar. Het 440 pk zonder turbo en het hele onderstel is onpast, dus hij kan eigenlijk sap het circuit. Gefeliciteerd. Dankjewel. Nou, bedankt. Dat is een gemakkelijk met een mooie auto. Het is nou een truc uit 1930, dus hij is wel oud. Dus dat maakt het misschien wel speciaal. De meesten hier die hebben gevonden dat dit de mooiste auto wie die hoorde die. Dus daarom heb ik die beker gekregen. Dus daar ben ik wel heel blij mee, daar ben ik wel trots op. Ik ga hem dan bekrijgen een dik jaar kleer. Dus dan is het wel mooi dat je in één keer zijn prijs krijgt. Dat mensen hem waarderen.